Veronica. Veronica, Veronica. At a radio dealers convention at the Krapnopolski Hotel in Amsterdam in October 1959, the Danish radio station Radio Mercure came up in conversation. A group of dealers decided to start a similar station off the coast of Holland. A company was established, Vrije Radio Omroep Nederland, VRON, which was registered in Liechtenstein. The main backers included Kees Munders and the Verwij brothers. The first test of Radio Veronica was made in December 1959, although for many years it wasn't realised that transmission actually came from an office in Amsterdam, but it had the desired effect of creating interest in the station. An ex-German lightship, the Borkum Riff, was purchased for $63,000. The first test broadcast was made from the Borkum Riff on the 21st of April 1960. U luistert naar Radio Veronica op 198 meter, op de 33 meter band en FM. Ja, zo klonk het toen. Dit is Ellen van Eck, die weer een dagelijks ochtendprogramma bij u inleidt. Ik hoop dat dit programma van gevarieerde grammofoonplatenmuziek in uw smaak zal vallen en dat u dagelijks naar onze uitzendingen zult luisteren. Programs were pre-recorded on tape and taken out in a small fishing boat. Max Groen. Ik fungeer vanavond als uw platengastheer en heb me met mijn platenkoffertje op de brug van ons schip Veronica genesteld. After a few trips, customs officials refused the fishermen permission to make the trips, and a small plane was hired, and the program tapes and food were secretly taken aboard the plane, then dropped onto the ship's deck. Radio Veronica is dit op 192 meter. Americana, een dagelijks programma van 6:30 tot 7 uur. Noordi! Let op! Noordi nu ook in Nederland. Regular broadcasts commenced on the 6th of May 1960. Almost immediately, a Dutch PTT station started jamming Radio Veronica. In June 1960, the Panamanian government withdrew its flag from Veronica's ship, which was registered in Guatemala. Dit was dan Ellen van Eck, een van onze eerste programmaleiders. Want tot 1961 hebben we heel wat programmaleiders gehad. Zelfs nog... Test broadcasts were aired during November 1960 in preparation for an English language station, CNBC, the Commercial Neutral Broadcasting Company. This was to start broadcasting from the Borkum Riff during February 1961, the first offshore station aimed at a British audience. This is really a test transmission for CNBC radio at 192 meters, medium wave. The arrival of the English staff meant that extra studios were needed. The Dutch staff also learnt some broadcasting techniques from the English, such as using egg boxes for sound insulation in the studios. This is CNBC, the Commercial Neutral Broadcasting Company, broadcasting on 192 meters medium wave band. Our transmitter power is to be increased in the near future, and our coverage will, in consequence, be extended. The Commercial Neutral Broadcasting Company made its first broadcast using the Radio Veronica transmitter on the 16th of February 1961. Paul Hollingdale and Doug Stanley were the presenters. This is CNBC, the Commercial Neutral Broadcasting Company, broadcasting on 192 meters medium wave band. CNBC was not a success and after a short time was dropped so that energies could be focused on Veronica. During 1961 and the coming years, Veronica's advertising revenue and popularity slowly increased. Goedemiddag luisteraars, wij beginnen onze Nederlandse uitzendingen van vandaag met een programmaoverzicht. During 1964, program director Jost de Dryer took notice of the success of Radio Caroline and Radio London. He persuaded the Verwij brothers to let him travel to America and study the commercial radio set up there. Nergens op het superstation met de superhits. 14 dagen geleden al in wereldpremière gezend voor Vinkenveen en omstreken. Op 1. Jost came back with many new ideas for the station, including car stickers and t-shirts. 192, just for you. Everything swings on Veronica. Hey, hey, Tineke. Ik mag je reuze graag. Hey, hey, Tineke. Dat is voor jou toch heus geen vraag. Maar je weet hoe dat gaat. Als een echte piraat. Hoort heel mijn hart aan ons schip. Oh, ons schip.
ons schip. Hey, hey, Joost. Ja, ook ik zit in het schip. Hey, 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 Joost. Vrienden van Veronica, een gulden op een briefkaart naar postbus 14 in Hilversum. Je vriendje vindt je reuze lief, hij kust je en hij zegt dan vies bij het zien van de luisterviskaart. Radio Veronica's programs were pre-recorded at their land-based studios in Hilversum. The building also housed offices, a record library and administration. Eens even kijken, hoe heet dit programma? Oh ja, dat is altijd om 7 uur 's avonds. En dan roept er altijd de vet heel uit door die mooie muziek heen. Dan versta je dat niet en dan doe je... Ja, zo weten! Zo, prima krantje dit hoor, prima krantje. Ja, vriend. Oeh, blote vent voorop, de spoizen wat er is. Ja, je moet het verhouden natuurlijk. We gaan door. Zondagavond, Radio Veronica en Technicolor. De hits van morgen, de hits van overmorgen, de hits hot en hard door elkaar. Binnenbeat, buitenbeat, binnen zo, buiten zo gaan ze maar door het geheel. Wees je toch vooral loodbewust dames gekozen en bezorgd te draaien, Joe! Radio Veronica. Hoepiedoe. Hoepiedoe. Eddie Becker, de man met de wekker. Oei, daarom. Achter de knoppen jurg en wij zeggen... Goedenavond met Veronica. Iedere avond tot 2 uur in de nacht. U luistert op het ogenblik naar Nachtwacht, een programma voor de harde werkers in de nacht. En dan wil ik nog even zeggen, ik heb het in het begin van deze uitzending ook al gedaan. Als u mensen met een plaatje wilt verrassen, dan kan dat. Even een kaartje naar Radio Veronica, postbus 218 in Hilversum. En zet er dan op Nachtwacht of Stan Haag. De ondertitel van Nachtwacht, muziek voor zoete arbeid. En dan zeker de muziek van Ray Conniff. En u merkt het zo langzamerhand wel, ik dweep erg met het koor en orkest van Ray Conniff. En dat doe ik omdat ik het gewoon een goed koor en een goed orkest vind en dat ze heerlijke romantische muziek spelen. Bijvoorbeeld You Are My Special Angel. You are my special angel. A new ship was purchased in 1964, the Norderney. Converted from a trawler, she was a vast improvement on the Borkum Riff. A 10,000 watt transmitter was installed. Nogmaals leuk dat u geluisterd naar dit Klaasvaak radiodrama. Het was wel een drama vanavond tussen 11 en 1 uur. Samen met Sietse, die heeft ook geluisterd. Maar die wilde helemaal niet eigenlijk, maar hij moest gewoon. Morgenochtend om 6 uur komt Giel Montagne weer bij u terug voor ook Goedemorgen. Inmiddels wensen wij u allemaal hier bij Radio Veronica en aan boord van het trouwe schip een goede nacht en welterust. Giel, wil je dat laten? Giel zit aan de knoppen vanavond. En die helpt ons ook naar de knop als we niet oppassen. Nogmaals, goeienacht, welterusten en prettige dag morgen.
Graag tot ziens. January 1965 saw the first Top 40 programme on Dutch radio. The following summer, hearing the jingles played on the British offshore stations, Veronica hired session singers to produce the first Veronica 192 jingle set. 192, goed idee. Radio Veronica on the go-go. Veronica. I would like to remind you that you're listening to Klaas Vark on Radio Veronica, 192 meters in the medium wave band. We nemen nog een stukje, hè, direct. Een stukje kaas of een stukje kaas, wat zullen we doen? Dit is weer Engels, het is een groep met de naam Inkoud. Het lijkt allemaal een beetje op die Amon Con en het heet Where in the World. Pam, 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 pam. Ladies and gentlemen, welcome to the After the British offshore stations were forced to close down by legislation in 1967, a number of their listeners tuned to Veronica. The station stayed popular with Dutch listeners and was joined by another offshore station, Radio North Sea International, in late 1970. Radio North Sea had already had an eventful life after being jammed by the British government while off the UK coast. R&I moved to the Dutch coast to escape the jamming, where events took another turn. Radio Veronica decided to pay R&I to stop broadcasting, but after a few months R&I restarted. The outcome of this was a firebomb attack on R&I that led to 2 Veronica directors and 3 divers being sentenced to 1 year's imprisonment. Dat uitzendt op 192. Veronica. Het ligt er meer dan 11 jaar. Heel Nederland luistert ernaar. Veronica. Dat kleine schuitje vol muziek brengt vreugde bij een groot publiek. Veronica. We weten nu waarom het gaat. Ze mag niet weg omdat ze al zo lang bestaat. U moet wat doen, is voor Veronica. U moet wat doen, is voor Nieuw in Europa, de koelere smaak van Peter Stuyvesant Menthol. Koop vandaag nog Peter Stuyvesant Menthol. Zoveel zachter, zoveel frisser en u geniet zoveel meer. Wat u ook doet met kerstmis, wij hier bij Radio Veronica wilden u even attent maken op de speciale kersteditie van de enige echte Nederlandse top 40, de Veronica top 40. Behalve de Triple 8 en de top 40 in de kerstweek en een overzicht van onze kerstprogramma's, vindt u in dit 16 pagina's stralende nummer ook nog de Nederlandse top 100 van 1970 en een reportage van de kerstviering aan boord van ons schip. U bent toch ook een van die 200.000 luisteraars die een exemplaar gaat halen bij uw grammofoonplatenzaak? Veronica blijft, als u dat wilt. Radio Veronica met 20 uur muziek per dag. Waar u nu iedere dag van 6 uur 's ochtends tot 2 uur de volgende morgen veel meer muziek hoort. Gepresenteerd door Tom Collins, Hans Mond, Tineke, Gerard de Vries, Jan van Veen, Giel Montagne, Lex Harding, Rob Oud, Stan Haag en Klaas Vaak. Uw muziek op uw station, uit uw radio in huis of langs de weg. De nationale zaterdagmiddaggebeurtenis. De Veronica Top 40. Nummer 1. Hallo! Hallo, hey! Hey, hallo! Veronica!
Veronica, draai een plaatje voor mij. Veronica, Veronica, maak mijn oortjes vandaag toch weer blij. Nielsen. I'm going to talk to you for a minute about Radio Veronica, and I'm a big fan of Radio Veronica, and you must be too, otherwise you wouldn't be listening. And here's what I'm going to ask you. Would you or would you not like to keep the following people on the radio? Rob Out, Lex Harding, Will and Tom Collins and Tineke, Barry, I can't say his last name. Právě posloucháte Rob Out Show na stanici Radio Veronica. Dit was knurren! Radio Veronica op 192 meter op deze zondagmorgen de 12 oktober. En u wenst natuurlijk de frequentie 1562 kilohertz. Deze vroege morgen zijn we ons wederom aan het scheren. Want het is zondag, het is vrije zondag, maar geen vrije zondag voor alle werkers van Radio Veronica. Want wij zorgen weer voor 20 uur muziek. Koffietijd. Dan wens ik je natuurlijk allemaal een hele goede morgen toe. En dat doe ik dan ook vandaag namens Jos. En 3 andere meneren die een heleboel enge apparatuur hebben meegenomen. Voor mij tenminste onbekend. En erg warme lampen. Maar ik zal u straks vertellen wat het allemaal betekent. Eerst de plaat. Dit is de Rob Hoeken groep. En het nummer Getting High. Dat was dan die reclame waar ik het net over had. En dan ga ik verder met Kees van der Meer in Pijnakker. Die is 20 jaar geworden. Die kent in plaats van zijn vader verder van Gerardi, Anneke, Cor, Henny, Sjaak, Sjaan, Piet, Marten. Echte top 40 van Nederland. De Radio Veronica top 40. En dit staat op nummer 40. Dames en heren, het is weer zondagmorgen 9 uur. En dus komt hier weer Frans Nienhuis met zijn populaire verzoekplatenprogramma. Dames en heren, en nu... Men vraagt en wij draaien. Tineke, Tineke, Tineke.
Program tapes, records, mail, newspapers and other small items were packed into waterproof metal barrels and taken out to the radio ship on a regular basis by the tendering boat Geer Anna. Luister mee naar Veronica. Voor Nappa en Zweden naar Berlin, Berlin. Voor Nappa en Zweden trendscoats naar Berlin, Berlin. Voor Zweden mantels, Nappa pakjes, Nappa en Zweden jacks, Berdi, Nieuwendijk 143 Amsterdam. Voor Nappa en Zweden naar Berlin, Berlin. Berdi. Wat? Veronica? Ruim 1 miljoen maal schonk u ons vertrouwen. Hoeveel? Ruim 1 miljoen maal en u kocht bij ons kwaliteit en service. Ruim 1 miljoen maal verkochten wij elektrische huishoudelijke apparaten tegen de laagste prijs. Kim Cash & Carry, een naam om te onthouden. Radio Veronica. Techniek, ja Borst, dit is Freek Simon. Radio Veronica, nieuws. In dit bulletin Abu Daoud geïnterviewd door Britse televisie, het overleg in het metaalconflict en 2 zaken voor de Rotterdamse rechtbank. West-Duitsland. De voorzitter van de West-Duitse SPD Brandt en de leider van de FPD Scheel hebben bondspresident Heinemann vanavond officieel op de hoogte gebracht van hun voornemen een coalitie te vormen. Dit gebeurde onmiddellijk nadat de parlementsfractie van de FDP de coalitievorming had goedgekeurd. Minister Witteveen van Financiën meent dat een revaluatie van de Duitse mark voor ons land ongunstige gevolgen kan hebben. Onze uitvoer naar de Bondsrepubliek zal waarschijnlijk stijgen, maar de invoer zal duurder worden. En dan de weersverwachting tot morgenavond. Eerst nog veel bewolking met vooral in het oosten nog wat regen, maar morgen overdag ook periode met zon. Minimumtemperaturen van 5 tot 0, maxima morgen van 9 tot 13 graden. En hier is het tijdsein van 3 uur precies. Sound of the nation, Europe station, this is Veronica. Sound of the nation, Europe station, this is Veronica. In September 1972, Radio Veronica changed her frequency from 192 meters to 538 meters. At 12:30 on the 30th, Veronica closed down on 192. The transmitter went off the air and reappeared half an hour later on 538 meters. Reception in Holland was much improved, but in England reception was hampered by London's Capital Radio. Your
is Radio Veronica op 538 meter, wat overeenkomt met een frequentie van 557 kilohertz. Luisteraars, uw aandacht voor de woorden van Oom Bulverwij, Veronica-directeur. Veronica-luisteraars, we heten u van harte welkom bij onze ouverture op 538. Het was niet zo moeilijk, het was maar 1 haal naar de andere kant van de schaal. We ondervonden de laatste tijd toenemende hinder van een buitenlandse zender die werkte met een vermogen van 160 kilowatt. En toen het ons duidelijk werd dat dit zou gaan naar 300 kilowatt, hadden wij geen andere keus meer. Meegaan met deze sterke zendenergie met onze zender zou storing betekenen. En dat is iets wat we al die jaren ervoor met alle denkbare middelen hebben weten te voorkomen. Welkom, luisteraars in Limburg. Welkom, luisteraars in Groningen, in Gelderland, in Drenthe, in Overijssel. Welkom, Veronica-luisteraars in Nederland. Dit is een nieuw station op een nieuwe golflengte. Met nieuwe jingles en een nieuwe programmering. Radio Veronica op 538 meter. Veronica brengt is aan. Volle kracht, volle kracht, volle kracht. Radio Veronica met het nieuws. Veronica blijft, als u dat wilt. Ergens in de Noordzee. Dit is het programma van Lex Hardy.
Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out alone. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road, yeah. In April 1973, and following a month of rough weather, hurricane force winds swept the Noordenee, who'd lost her anchor, onto the beach at Scheveningen. Ja, luisteraars, goedenavond. Hier is nogmaals uw technicus Ruud Doets. Tot onze spijt moeten we onze uitzendingen staken, omdat we te dicht het strand naderen. We gaan zo meteen van boord en nou, alles is hier verder goed. We hopen dat alles goed blijft. Getty, John Gaarsbeek, Chris de Wal, Koos Versteeg, Art Weijing, Rudy Nijhuis. Teach in, bedankt Radio Veronica. Old friend, goodbye. Old friend, it has to be the last time. Veronica, we know you started 14 years ago. You played so many, many records. Do you remember? Teach is here to stay you near. Old friend, goodbye. For you, it is over. Old friend, don't cry. I came to say goodbye. While preparations were made to pull the Noordenee off the beach, Radio Veronica hired airtime on Radio Caroline. 9 uur geweest op Radio Veronica, vanaf nog steeds de Mi Amigo, het zendschip van Radio Caroline, uitzendend op de golflengte van 259 meter. De band van nu is niet aan boord gekomen en vandaar dat we nu gaan krijgen een min of meer een live programma met techniek van Norman Barrington en voor zover ik de gelegenheid kreeg achter de microfoon Freek Simon. The Noordenee was refloated on the 18th of April 1973 and almost as soon as the ship was back at her anchorage, test broadcasts began. Bedankt schipper en bemanningsleden van de Bernhard van Leer van de Noord-Zuid-Hollandse Reddingsmaatschappij. U hebt onze bemanning gered. Bedankt Ronan O'Reilly voor het aanbod om jouw zender en jouw boot ter beschikking te stellen aan Veronica. Radio Veronica is nu ruim 8 dagen uit de lucht geweest. Veronica is weer terug. Luisteraars, een hele goede middag. The events with Veronica and RNI, plus the arrival of new offshore stations off the Dutch coast, forced the Dutch government to pass a new act outlawing the offshore stations. A rally in support of Veronica and the offshore radio stations was organised in The Hague, whilst the government was debating the new act. The act, however, was passed and would become law on the 1st of September 1974. 18 april, we kunnen het toch proberen? Oh baby, how
land of the dead. Are you sad 'cause you're on your own? I tell you, don't get sad no more. I will help with my friend. Gonna get by with my friend. I will help with my friend. Hey, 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 I'm gonna try. I will help with my friend. Keep on getting high. Someone to love. Voor Veronica, 18 april. Voor Veronica, V-E-R-O-N-I-C-A, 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 V-E-R-O-N-I-C-A. Naar Den Haag. Voor Veronica, 18 april. Voor Veronica, V-E-R-O-N-I-C-A, V-E-R-O-N-I-C-A, V-E-R-O-N-I-C-A. Don't you know I'm gonna make it with my friends? I promised myself I'd get by. Said I'm gonna try it with them too. Because of the Dutch Marine Offences Act, Radio Veronica closed on the 31st of August 1974. Idealisme. Verslagen door hen die dat als een bedreiging ondergaan. Het is aan u als Nederlander, met gevoel voor rechtvaardigheid, daar een antwoord op te vinden. De klok tikt steeds verder. Ik heb nog enkele minuten. Er moet misschien nog veel gezegd worden. Ik heb de tijd niet. En ik kan het ook niet meer. During the afternoon, Veronica director Bull Verwij arrived on the ship, and at 5 o'clock Rob Out presented the last live program from the ship. Er sterft iets. Bij het afscheid nemen van Veronica sterfde ook een beetje de democratie in Nederland. Dat spijt me. Voor Nederland. Just before 6 o'clock, Rob had spoken the final words, which was followed by the Dutch national anthem before Radio Veronica went off the air. Is het nou allemaal echt voorbij? Veronica, sorry, maar het ligt niet aan jou en het ligt niet aan mij. Niet aan Hilversum 3, die zijn ook niet blij. Niet aan Noordzee en niet aan Caroline. Nee, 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 nee.
The staff were taken off and were welcomed by a large crowd of well-wishers when they arrived in Scheveningen. Met melancholie aan dat schip als ik weer zo'n sticker zie. Met Veronica blijft als u dat wilt. Hebben de fans niet hard genoeg gegild? En jongens, jullie van Hilversum 3 hebben toch vroeger alle naar... The Norderney remained at sea for almost a year before being towed to Amsterdam. En Eddie Glaas, Krijn en Kees, of heb ik het mis? The ship was eventually converted into a floating restaurant, a role that she still enjoys today.